Tegen welkom alle jaren. Familie Kramer, ze zitten daar zo mooi. Paak en Beppe. Tegen welkom. Commissaris, ik tegen welkom. Onze lieve vrienden uit Fulda. Geachte aanwezigen voor de meest boetende provincie. Van harte welkom in deze bijzondere raadsvergadering. Voordat ik u griffier, de heer Dijkstra, het woord jou, wil ik graag eerst de werklist formeel vaststellen. Nou is het wel mooi dat je de riet geen microfoon had, dus misschien kan ze al knikkend daarmee akkoord gaan. Dan is er hierbij vaststeld. En dan jou ik nou graag het woord onder de heer Dijkstra. Voorzitter, het benemingsbesluit van de heer Kramer is gebaseerd op artikel 61 van de gemeentewet. In lid 1 daarvan staat: de burgemeester wordt bij koninklijk besluit op voordracht van onze minister benoemd voor de tijd van 6 jaar. Zij is hier dus. Voorzitter, het spijt me voor de heer Kramer, maar meer als een tijdelijk contract zit er dus net in. Nou zal dat geen verrassing wezen, want deze termijn had Thorbecke in 1851 al in de gemeentewet opnemen laten. En nieuwsgierig is nog wel de taaljochting, de motivering bij dat artikel. Want die is als volgt: deze van de zittingstermijn van de raad en de wethouders afwijkende termijn accentueert de bijzondere positie van de burgemeester als ambtsdrager die niet afhankelijk is van de partijpolitieke verhoudingen in de raad. En dan nou het KB van 28 november. Wij, Willem-Alexander, bij de gratie Gods, koning der Nederlanden, prins van Oranje-Nassau, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Besluit van 28 november 2019, nummer 2019-00-2525, houdende benoeming van een burgemeester in Noord-Friesland. Op voordracht van onze minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties van 26 november 2019, nummer 2019-629188, Directoraat-Generaal Bestuur, Ruimte en Wonen, Directie, Democratie en Bestuur, Afdeling Politieke Ambtsdragers en Weerbaarheid, gelet op artikel 61, eerste lid van de gemeentewet, hebben goedgevonden en verstaan met ingang van 6 januari 2020 te benoemen tot burgemeester der gemeente Noord-Friesland de heer meester J.G. Kramer te Siebrande-Born. Onze minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties is belast met de uitvoering van dit besluit. Was getekend Willem-Alexander en de minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Dank u wel. Dan is nou uw commissaris ombar, Dr. Anders A.A.M. Brok. Ik jou graag het woord waarna jou meester J.G. Kramer beëdigt hier zullen als burgemeester. Dank, voorzitter. Achterieën, college, burgemeester van deze gemeente, de liebe Freunde aus Fulda, aus Deutschland, auch herzlich willkommen. Maar ook de oud-burgemeesters van de voormalige gemeenten die opgegaan binnen in deze nieuwe gemeente. De heer Bilker, mevrouw Waanders en zo de heer Van den Berg zitten. En de oud-bestuurders van die gemeenten, mooi dat je me er binnen. Op deze dag wordt betocht dat de 3 wezen
Caspar, Melchior en Balthasar uit het eerste een opgaande ster zegen en daarna de koning van de Joden ziekje gongen. Op deze dag, deze bijzondere dag, mooi het nog krekt, lok en zijne vereltsenien. Het is juist ook om oren reden een bijzondere dag. En dat is altijd een zo, als er een nieuwe burgemeester komt. Dat is bijzonder voor de persoon in kwestie, voor Kramer, maar ook voor zijn huishouding en orenoosten. Een woord van welkom in het bijzonder voor de orden van de nieuwe burgemeester. Uit Balk. Een lange reis naar Dokkumta. Je wien al in de tweede helft van de 30, had ik het zo zeggen mooi, doet je lietse jongen, jinnerste baan, Johannes kwam. En nou, na 52 jaar, hast op de drompel van 90, binnen je meer. De zoenens is wat spannend voor heid, voor paken, maar hij is er wel. Ek voor jimme is dit een mooie dag. Lokwenske, maar jimme Johannes. En ik van Mooike vanzelfs. Ik mag het verklappen, 92 had ik begrepen. Die is er ook bij tante Truus van de Werf Kramer. Mooi dat Joden binnen. Maar ik, de partner van de nieuwe burgemeester, vrouw Riepkema, en de band Tjits, Goitske, Gerrit en Arjen. Het is voor jimme ook wat oors. Nou heid burgemeester worden sil, nou formeel. Is extra opletten van jimme. Net alles kin nou meer. Net meer terug het reden stoplicht fietsen, begelijks, maar oren dingen. Ik denk, Tjits, misschien moest heute met maar een nieuwe scooter vregen. Of Goitske, misschien krijgt je wel een pony in het nieuwe huis. Ja, je laat je wel al hier, maar die band had het net om vregen, hè? Dus. Maar ik van je van het lokwenske. Dit door je me mooi de huishouding gaan mem saniers nog zijn. Het is een nijtijdrek voor je me elsenien en je me de mooie de jood ek van genietje. Graag wil ik op dit stuit en op dit plak ek eerst dankzij ze een burgemeester apotheker. Voor de wijze waarop hij 1 jaar lang hier het werk van burgemeester dien had. Het zal net eenvoudig wezen, Kramer, om de burgemeester in Island mooi de meeste vleenoeren, om het zo maar te zeggen, op te volgen. Muntendam, Veendam, Ljouwert, waarnemer in Steenwijk, burgemeester van Steenwijkerland, waarnemer in Snits, burgemeester van Zuidwest-Friesland, waarnemer in de Waardhoeken. En hij had een grote bestuurlijke antenne en hij is nog maar 69 jaar oud. Zo scherp als een mes. En mooi dat jouw apotheker ook het eerste jaar dien had van deze mooie gemeente. Jo had de basislijn van deze nieuwe gemeente. Jo bleef actief op tal van oren bestuurlijke functies in Friesland
maar voorlopig houdt het even op met het burgemeesterschap. Bij jouw oorskiën in Snits binnen jouw troch majesteit beneemd als officier in de Orde van Oranje Nassau. Schoen ik jouw bijdrage, jouw lange bijdrage aan het Iepenbierbestuur, het lokale Iepenbierbestuur en al hielendal het lokaal Iepenbierbestuur in Friesland. Het past mij ook dan om vanuit deze positie en deze plek in dit vermidden jou nog eens dank te zeggen voor jouw brede, diepe, inhoudelijke bijdrage aan het Iepenbierbestuur in Friesland en in deze gemeente in het bijzonder. Tegen dank. Ik wil ook de betrouwenscommissie van deze gemeente Noord-Friesland, ook uit naam van mijn kabinetchef, dankzeggen voor de zorgvuldigheid in deze procedure. De betrouwenscommissie, de gemeente hier, maar ook de commissaris, die mooie 75 jaar lang net praten of schreeuwen over deze procedure. Dus dat doen wij ook net. Maar bij de selectie, en Elsenien weet dat wel, had je me de kar maken voor een bestuurlijke kandidaat. En krijgt aan het eind van die selectie wie die bestuurlijke kandidaat in één keer, nog meer als het verliezen, een politiek bestuurder. En dan is het best wel spannend, ook voor zo'n gemeente hier, om toch vast te houden aan dat profiel en ook aan de kar die al makke is. En de wijze waarop je me dat dienen had, zorgvuldig en trouwende procedure, is heel goed gegaan. Er past maar één woord bij. Chapeau voor je zorgvuldigheid. In de profielschets had de gemeente Noord-Friesland vreeg om een burgemeester die dicht bij de inwoners zit en de gemeente stevig op elkaar zet. Als eerste woonde je een burgemeester die hem interesseert, var en zich verdiept in de Friese cultuur. Een bestuurder met het voor het platteland en bekendheid met de stedse problematiek. Combineren met empathie. En verder zocht je een onafhankelijk, vrijdenkende strateeg die het in een helikopterview combineert met visie en een frisse blik. Die het energie brengt, een boegbeeld, charmant en charismatisch. Een netwerker van regio en gemeente. Er binnen zulke zwiere kwalificaties dat jou denken kunnen, zokken hebben we hier net. Maar toch zijn er 12 sollicitanten. 3 lid van de FNP, 2 van de Partij van de Arbeid, 2 lid van de VVD, 1 van het CDA en 1 van GroenLinks en 1 van de lokale partij en 2 zonder een partij. Zo'n mooie en 2 vrouwen, en 4 vrouwen. Ja, zwiere kwalificaties. En hij is vol. En hij is hier burgemeester Kramer. De eerste kroon beneemt de burgemeester van de nog zo nieuwe gemeente Noord-Friesland. 45.000 inwoners, 40.000 hectare, meer dan 50 dorpen en 1 stad. En Noord-Friesland wil een zelfbewuste plattelandsgemeente wezen, met een wichtige rol voor de regio. Er moet investeren worden in dit gebied. Het is net alleen een nieuwe gemeente, maar ook een grote gemeente.
En dat vreegt een nije en een orenrol en dat vreegt ook visie. Dat vreegt, investeren willen ook in de borlje. Maar Dantemadiel, maar Waardhoeken, maar het Ameland en Schiermonnikoog. Maar ook Achtkarspelen en Tietjerkstradiel. En Kramer zei in het Dagblad, ik citeer, ik hoop je daarom mooi werkje te kennen dat de inwoners vernemen dat ze de troch de werindeling op vooruit gingen binnen. Deze gemeente is meer als een optelsom van treien. Dat zien we nou ook onder inhoudelijke wichtige dossiers die speel je op dit stuit in je gemeente liek als alles wat de Bart rondom te naad. En hol het ons zee binnen ik zaken op mesoniveau die je me oppakken mat in mijn schippelijkheid. Achtonwijzigen. Nevens de Amerikaanse politicoloog Benjamin Barber is de nagesteerd net meer de rechtbonken van het publieke domein, maar is het straffelstjen worden. Vroudmachten binnen machteloos worden als het gaat om klimaatverandering, jermoord, verkeersproblemen of begelijks de handel in drugs. Werd naast je steerten de net meer in slagje, werk je lokale bestuurders om pragmatische oplossings. Ze leveren je een meer wichtige bijdrage aan de oplossings dan landelijke politici. In de eigen van Barber binnen het de burgemeesters, die het verschil maatje kennen. Sterke persoonlijkheden met pragmatische oplossings. In zijn boek uit 2013 beschrijft hij burgemeesters van Los Angeles, Moskou, Hamburg, Seoul, Rome, Athene. Er staat geen Friese gemeente bij, maar in mijn eigen is zijn verhaal mooi, maar het probleem van zijn analyse is dat het net helemaal past in de bestuurskundige structuur en praktijk van uw land. Uw lokale bestuur had 3 bestuursorganen en het hoogste orgaan binnen Jimme, dat is de Rie. De burgemeester in uw land krijgt heel iets meer voeg. Ik als zelfstandig bestuursorgaan, maar docht alles in verbinding met de Rie, het college, maar bovenal de mierskip en haar instellings. Wij hebben geen presidentieel stelsel. En ik al zal uw systeem in de toekomst nog een keer veroorzaken. De burgemeester blijft de actor van boppende partijen en tussen de mensen. Een orenpositie helpt voeg bij de Rie en het college als collectief bestuursorgaan. Jo Kramer zit in een bijzonder transformatieproces. Jo wie eerst politiek leider van jouw partij, de FNP. En daarna deputaire. Een stukje van een bestuursorgaan met een politiek profiel. En nu worden jou aansers formeel zelfstandig bestuursorgaan. Jo binnen nou voor een stukje eigen baas. Maar zonder dat politieke profiel. Jo binnen van Elstenien. En dat is oors. En dat vreegt het ook een oren inkleuring van jou als bestuurder. Beter minder als te meer in de kranten. Gunnen. Wacht je. Geduld ha.
Meer de lange termijn in steed van de korte termijn. Net jouw partij, maar de rie. En ook beeld houden bij minderheden in de rie. Els had zijn mandaat kregen en alleen nog sturen op meerderheden pas net in uw systeem. Somtijden van de inhoud wijzen willen, maar bovenal zorg je dat de wethouders positie krijgen en houden. Rond te gaan. Zorg ik voor sfeer en veiligheid in het college Else Tiesje te morgen op een ei. Achterkramer, ik heb het betrouwen dat het goed komt met jou. Jou binnen een mooi mensje en een band van Friesland. Het is ook daarom dat ik vanuit persoonlijk perspectief bid en hoop dat God zijn rest mij op jou. Op jouw huishouding, jouw ambt, jouw gemeente, maar vanzelfs ook op Friesland. Dank u wel. Beste mensen, ik lees haar dadelijk de eed voor, dit burgemeester Kramer zal antwoordje mij, sa weer helpen mij God almachtig. Ik verziek je Elsenien steen te gaan. Ik zwaar dat ik, om ter burgemeester benoemd te worden, streekjocht nog middelijk, onder wat namen of wat verleg je ek, hokker jefte of keunst dan ek joen of ontjitte ha. Ik zwaar dat ik, om iets in dit ambt te dwaan of te litten, streekjocht nog middelijk, hokker skink of hokker ontjit dan ek, aannemen ha of aannemen zil. Ik zwaar dat ik trouw wezen zal aan de groenwet, dat ik de wetten nakomen zal en dat ik mijn plichten als burgemeester in alle opjochtens vervolgen zal. Mooi ondertekend. Even schermen, even luisteren jongens. Is dat gehoord? Even een riesenbeeld. Iedereen erop? Nog hier. Nou is het formeel, jongen. Nou, is het Dan moet je maar ooit eens gewoon een puutje aan, want dat is nou de eerste. Nou is het
Commissaris, tegendank en welkom burgemeester Kramer aan deze tafel. Welkom. We krijgen nu een gedicht van uw streekdichter, de heer Seininga. Nu ben ik hem even kwijt. Oh, daar komt er op. Oh, jou het wordt. Ja, dan moet ik hier overheen, hè? Ja, we proberen. Nou, is niet belangrijk. Mij werd gevraagd, de streekdichter, om een gedicht te schrijven. Dat valt bijna weer, hè? Ja. Dus ik ging eerst maar even wat googlen over de heer Kramer. Ik ontdekte dat hij ook Facebook-vriend was, dus dat scheelde ook alweer. Hij had zich bij mij aangemeld, dus dat heeft hij aangevoeld. En ik kwam achter heel veel dingen en ik dacht, in welke taal zal ik het ook doen? Ik ben echt een Leeuwarder. Maar ja, hier spreken ze ook Nederlands, ze spreken Fries. Bij Kolm spreken ze ook iets. Dus al 3 talen. Nou ja, ik woon hier ook sinds 2,5 jaar in de gemeente, dus ik kan ook wel wat Leeuwarders bij, dacht ik. Maar ik heb hem in 2 talen gedaan. En ik kreeg later horen dat hij ook dol op vogeltjes was, dus ik had het ook nog goed uitgezocht. Want er zijn verschillende soorten burgemeesters, hè? Maar ook hoog in de lucht. Het heet even uitvogelen. Je hebt grote en kleine burgemeesters. De grote heeft een platter voorhoofd en een beetje zwaardere bouw. De kleine oogst wat liever, met zijn rondere kop, kortere nek, maar beiden houden ze van de kou, uit de lucht nemen. Kun je ze niet. Het is hun natuurlijke habitat, zelfs boven een nieuwe gemeente. 's Winters komen er wel eens een paar, maar onderschat hun spanwijdte niet. Navigeren zit tot in hun gebeente. Nou is er een die wil hier blijven. Hij had heel goed pensioen, een protte ronde en dicht bij de kust. Eerst vliegt deze wat verder zuidelijk, let op op Vlieland en Menameradiel en betieten zich hier zelfs alres om. Het is een echt een van de partij. Grut of lieds moeten we even uitvoeren, maar een wierenborgenheid is van hette welkom. Alsjeblieft. Ik ben niet ijdel, dus ik heb hem niet zelf ingelezen, maar ik bied hem wel aan. Tegendank voor deze mooie woorden. Het is nou tijd voor uw loco-burgemeester, wethouder van Es. Hij zal mij sympathieer het ambtsketen oerlangje aan uw nieuwe burgemeester. Hoe je het weet. Achte commissaris, achte onwerzigen, zeker eerder vrienden als Fulda, maar bovenal achte burgemeester. Het is mij een bijzondere eer om jou namens het college van BMW van harte welkom te heten als burgemeester in deze mooie, zelfbewuste plattelandsgemeente. Want dat is het. En het had een prachtige regio-stad Dokkum. Een stad die ziensbaar is voor de hele regio. Noord-Friesland is een gemeente, dat weet je, is geersteld uit de gemeenten Verwerverdadiel, Kolmerloon en Dongeradiel. En het oude doen hier is de hut werken om het vorm te gaan van die nieuwe gemeente. En er zijn flinke stappen mee, zegt burgemeester. Maar dan mag ook nog het noorden ondienen worden. Van de natuurlijke ontwikkeling had het karakter ook al een beeld gekregen. Immers, uw inwoners die ben net veroordeeld. En zij ben het hart van de gemeente. Zij maakt je het karakter. Maar ik uw longenskip en naar de tour, die lezen een basis voor een prachtig mooi uiterlijk van uw gemeente. Een mooi iepen landschap, maar zijn prachtige natuur. Waar je van klaai naar zongroen kennen en van wadden naar de woorden. En de mensen hier zijn best trots op wat ze doen. Maar meestal ben we net van z'n volle wudden en ben we praktisch en doen we het maar gewoon.
Is ruim 50 dorpen en even zo volle boodskappen kennen een saamhorigheid die het ieder van zich echt een eigenzinnigheid had. Maar tegelijkertijd is er een gemeenschapszin die prachtig is om te zien. Ik had dat nota een aantal dorpen bezocht. En als we dan de gesprekken hebben, dan gaat het over de zorg voor het dorp. De zorg voor de jeugd. En de zorg voor ouderijn die te wenjen. Samen een paar zaken die beneemd worden. En dan wordt er berekend, wordt er flink doorzet. En het plan wordt ook echt uitgevoerd. Het is een gemeenteburgemeester die een ongelooflijk goed potentieel had. Ik denk op diverse terreinen. Denk maar zo'n recreatie en toerisme. Maar denk ik onder werkgelegenheid bij de diverse bedrijven die we hebben. En ik denk dan net alleen onder landbouw, maar ook de andere industriële bedrijven die we hebben. En dus landbouw, dat wil ik speciaal zeggen, die is net alleen belangrijk voor uw gemeente, maar ook voor buiten uw gemeentegrenzen. En in al deze bedrijven zijn ondernemers actief die het wat bereiken willen. Niet alleen voor hunzelf, maar ook voor hun gemeenschap om hem heen. En dat is mooi. Burgemeester Noord-Eerst-Friesland is een gemeente met een soort ambities. Ik zal er dadelijk wat over zeggen. Want wat ik tot nota zijn had, toen je denken kennen dat het bij het mooi opmaken is. Maar er moet nog wel wat gebeuren. Er is een hoop werk te verzetten. Gelukkig wordt de college directeur type tot de gemeente. Maar ook inwoners en ondernemers, die zijn inspirerend om daarmee aan de slag te gaan om hun ambities te verwezenlijken. In je rol als burgemeester verwachten wij het nodige van jou. Naast het feit dat je voorzitter bent van het hoogste orgaan in uw gemeente, de gemeenteraad, ben je ook voorzitter van het college van BMW, het uitvoerende orgaan. En in het uitvoerende orgaan werk je als een team onder ambities. En we hadden dat oude hierin onder de bezielende leiderschap van de heer apotheker. Ik wil het hier nog eens een keer benadrukken. De commissaris had het heel mooi zijn. Maar ik persoonlijk vind dat op een geweldige manier jou het voorzitterschap uitviert hebben. Dank daarvoor. Maar we zullen er nou echt naar uit om dat straks onder jouw voorzitterschap te doen. Ik heb het beloofd om wat te zeggen over de ambities die er binnen. En dat binnen flink wordt. Dus ik zal een beperkt aantal nemen. Ik zie op het terrein van zorg en welwezen. Er is een hoop te doen. We moeten balans vinden intussen wat de burgers zelf kennen en wat je de mensen als gemeente in stiepje moeten. Maar ook de energietransitie en de dwarsom ontwikkelingen stonden op de agenda. Likewels ook de omjouwingswet, die op een hele andere manier onze ruimtelijke ordening gaat includeren. Together met inwoners en net alleen vanuit de regels. En dus recreatieve ontwikkeling verdedigt ook aandacht. Net alleen binnen uw gemeentegrenzen, maar ook als regio breed budgetten tot dat die ambitie gedroegen worden moet door meerdere gemeentebesturen. Geerwerkje dus. En dan een belangrijke, op het terrein van uw taal en cultuur, daar mij we uw blauw ontwikkelen. Een Friese taal en cultuur is om trots op te wijzen. Maar er is ook nog het nodige te doen op het terrein van wegen en infrastructuur. Genoeg wenningen op die plakken waar het dwarsam is en bestendig. En een ontsluiting van het westelijke deel van de Ster Dokkum. En dan zijn er nog een hele soort ambities om te nemen. Ik neem maar bijvoorbeeld Holvert aan Zee, daar weet je al alles van. Maar ook de sociaal-economische versterking van de regio, die we via een pilot van economische zaken proberen keer te stellen. Kortom, burgemeester, de leidt van Ustegerde een hele klus. Een klus waarin we ook ondersteund worden door een organisatie die erg goed past bij de karakteristiek van uw gemeente. En als ik naar de diverse interviews die je de laatste tijd doen heb, en ik zie naar jouw carrière tot nota, dan treft deze gemeente een lot uit de loterij. Want een deel van de ambities die ik zo correct beneemd heb, die komen jou net onbekend voor. Maar jouw bestuurlijke ervaring, jouw netwerk binnen en buiten Friesland, ben jou de man die past op dit plak. Jou bent degene die versterking brengt in het team en daar ben we tierenblied om. We zijn er trots op om jou als burgemeester te hebben. En als voormalige diepstdeputaire kennen jou ook de regio, dus ook uw gemeente. En daar zijn we bijzonder blij mee. Want dat betekent immers dat je weet wat er leeft en wat er speelt. En dat zorgt ook dat je snel inwerken binnen. En dat betekent dat we snel resultaten met elkaar bereiken kunnen. Kortom, met eer en ermen ontvangen wij jou. In een interview met de Leeuwarden Kranten lees ik dat je net hoeft te voetballen om van het voetballen te genieten. Dat vond ik mooi. Maar je zijn er ook bij dat je in je eigen rol wat meer de lijn uitzetten willen. En ze noemen dan een gele kaart uitgaan willen en dan als scheidsrechter optreden willen. Ik denk dat je daar wel een mooie kern van je rol beneemt hebt. Maar een goede scheidsrechter die viel de wedstrijd aan. En die leert soms wat meer en soms wat minder.
Maar die wilden altijd voor zwaaien dat het fair play spelen wordt. En uiteindelijk gaan partijen dan van het veld af met een goed gevoel op de wedstrijd. Won, verlen of gelijk spelen, het gevoel van een eerlijke wedstrijd. Dat is daarbij het belangrijkste. Wij zetten er uit om die wedstrijd te spelen. En uiteindelijk te keren voor de inwoners van Noord-Oost-Friesland een prachtig resultaat te behalen onder jouw voorzitterschap als burgemeester. En dan kom ik nu bij een heel belangrijk moment. Op dit moment mag ik de nieuwe ambtsketen van de gemeente Noord-Oost-Friesland dragen. En zo dadelijk zal ik die aan jou overdragen. Maar voordat ik dat doe, wil ik jou daar toch wat van vertellen. Want het is een ambtsketen, beste mensen, mijn verhaal. In de eerste plek is dit een ambtsketen die eigenlijk is van onze inwoners. Een hele soort inwoners die haar al het zilver inleveren en dat is omgesmolten en daar is deze mooie ketting van maken, ambtsketen van maken. En juwelier Wietse Piersma had die ambtsketen vervaardigd. Ik heb van de morgen uitgebreid met mijn spussen. Maar hier is echt een mooie historie van te vertellen, want in 1984 had zijn heid de ambtsketen voor de gemeente Dongerendeel maken. Hoe mooi kan het wijzen dat het op deze manier verder gaat. En dan naar de keten zelf. Die bestaat uit een aantal schakels, zoals je misschien kennen. De omleiding van de binnenstad van Dokkum is vorming in de centrale schakel. En de N van Noord-Oost-Friesland die komt heel helderlijk waarom. En dan hebben we regionale, historische en eigentijdse kenmerken in de ambtsketen zitten. Bonifaties zit erin. De vogelzangstaten van Vink Kleester. De terp van Hege Beintem. En het beeld van het wasje op Hege Wetter. De houtzaagmoenen van de zwaluw van Bedaat. En het Lauwersmeergebied is symboliseerd. Maar ook de strekdam van het Waddengebied, waar u Werelderfgoed UNESCO heeft. De agrarische en veeteeltsector, die komt ook waarom in de ambtsketen. En een skokkeraak symboliseert tenslotte voor de visserij en de watersport. Kortom, een ambtsketen waarin herinneringen en verhalen van onze inwoners zijn vereeuwigd. En onze gemeente herkenbaar is uit beeld. Deze wordt straks door jou droegen bij bijzondere gebeurtenissen. En ik zoek nou heel graag officieel deze ambtsketen aan je oerdragen volgen. Zullen we dat tijd van? Ja. Ja. Nou, je hem sjuggen al hier wel. Hij is best er baarlijk mooi op lengte. En het stiet hem oerzakrees. Tegen dank, wethouder, voor de mooie woorden. En dan mag ik nou burgemeester Agricola van Dantu met deel het woord, Jan. Uit namen van de Anno-gemeenten. Commissaris, burgemeester Kramer, beste Johannes en Christine en Ben, maar ik achte onwijzigen. Johannes, uit namen van de collega-burgemeesters van de regio Noord-Oost-Friesland, heet ik die welkom in uw vermidden. Als eerste kroonbeniemde burgemeester van de nieuwe gemeente Noord-Oost-Friesland. Dat is net al heel onbekend meer, omdat wij als gemeente in Anno-verband, en dan zullen we zeggen, wat is Anno? Want Anno is ik een jongensnaam, maar Anno betekent agenda, netwerk, wat eerst. Al ingaande malkoor op Lutsen hebben, maar die als gebiedsgedeputeerde. En
als voorzitter van de stuurgroep Anno, die hem onder andere dwaande houdt met de zogenaamde regio-deal. Door wie is het als deputaire meer dan 8 jaar gebiedsdeputaire van Noord-Friesland. En in die 8 jaar best wel goed in de kunde komen met deze prachtige regio. Maar hij riek verskaat. Een gebied maar aan de ene kant de uitgestrekte kleigroen en aan de andere kant de smoeke waarden maar het te grien. Wij kunnen het heel goed begrijpen dat Sto, Hikke en Tuin in de Zuidwesthoeken, correct als Oebele Brouwer en mijn persoon, dit gebied en haar mensen graag leiden meest. Jeroen Gebben, als echte woordpiek, in ieren en zinnen, kan ik hem zeggen, wist dat altijd en al. En is daar een Ierswarte bek apart van rondkom uit Zuid-Holland. Nou, en het zei het al wat. Burgemeester van Noord-Friesland, een maaske gebied, dat hem uitstrekt van Münchsiel onder met de Hallemerhoeken. Maar ik een burgemeester die de soort zogenaamde kwalificeerde natuur om hem heen krijgt. Ik neem de Waadzee als werelderfgoed en maar liefst 3 nationale parken. De Oude Veem, de Lauwersmar en Schiermonnikoog. En dan nog het nationaal landschap, de Noordelijke Friese Wouden. En dan ga ik het nog wat eens gaan over het natuurgebied, de Ezumerkeeg. De gemeente Noord-Friesland rent oer van ambities. En dat heb ik krijg ik jaren van de lokale burgemeester. En ambities, daar is vanzelfs niet mis mee. Maar die kunnen echt te vieren. We hebben altijd in Noord zitten oer de zeedieken. Dit is hoortje matten sin het zoute water. En er zijn oude jaren een soort miljoen instutsen om dat zeewater keren te kennen. Nou wil het geval dat er in Holwert ambitieuze plannen binnen. Waarbij als Johannes, de eerste burgemeester zonder waterlinie, die eigen dieken terugstekken moest. Maar denk er goed om, het achterland wordt er net onderstroepen. En dat wordt er Holwert en Zee ik net versoepen. Maar oren worden ambitious, maar er echt net verder rekken als dat de pols lang is. Maar we hebben alle vertrouwen als regio in dit mooie project. Er liggen maaske uitdagingen in de regio Noord-Friesland. Uitdagingen die het wurgen binnen om er makkelijk de schouders onder te zetten. Om deze regio met hulp van de zogenaamde regio-gelden, die de Riek, provincie en wij als jouw gemeenten die het sterkste deel, Karspelen, Dansmediel en Noord-Eerst beschikbaar steld hebben om met onderwijs en uw ondernemers in het gebied net alleen nog meer potentie te jan, maar ook een blauwend, beter toekomstperspectief voor uw inwoners en uw bedrijfsleven. Daar willen wij als colleges mijl noord, maar die en die wethouders en uw ambtelijke organisaties de nekken voor uitsteken. Maar weet ik dat wij als burgemeesters tegelijk ambassadeurs binnen van Friesland. En Friesland uitdragen mooie. Net alleen in Nederland, maar ook in Europa. Als het beste land van Ierde. Dat het noffelijk werken, wennen en recreëren is. Johannes, wij als collega's wensen je die en die gezin een schonere tijd hier in Noord-Friesland. En voor die persoonlijk wens je wij dat als burgemeester en als burgervader een protte voldwanning helemaal uit het werk dat sto
van Noord-Eerst-Friesland uit de wei zetten zost. Ik dank je wel. Dank u wel, burgemeester, voor de ik weer mooie woorden. En ik als Riet zetten we erop tasje en dat we droegen voorten horen. Burgemeester, tegentank. We krijgen nu wat filmpjes uit de Mierskip en die ben achter mij te zien en op een paar scherms in de scherken. Dus ik wil die graag opstarten. Weet je wat het is? Nou, ik heb hem vaker zien, maar ik ben heel slecht in namen. Johannes Kupper, of zo? Ik weet hem niet. Ja, hier van de ministers, maar zeg zijn naam maar eens. Ja, dat is, maar ik nog kan op zijn naam komen. Hij is burgemeester geworden. Hij is weer van de FNP. Maar ja, nog zijn naam even. Dat is Johannes Kramer. Hij is de burgemeester. Oké, nou leuk. De nieuwe burgemeester. Ja, dat klopt, ja. Van Noord-Eerst-Friesland. Wat zou je mij aanwollen? Ja, ik was verder door wat ik niet had. Dus welkom. Heel groot succes en wie je ziet. Ja, lijkt me best wel pittig. Ik hoop dat het al heel lukt met hem. Nou, veel goeds voor Dokkum. Hè? Ja, het is al heel goed, maar ja, verordeningen of voor de jeugd vreemd was wat verordeningen. Hè? Denk om andere mensen, maar de hulp en de zorg. En nou, dat er daar goed om denken maar dat wij zo ben wel weg hulp hebben. Dat er eerlijk blijft. En dat er rekening houdt met de gewone man. Dat net maar plus. Doe je best, together met het Frieslab, agrarisch collectief, om je weer een heel mooi biodiversie gebied van te maken. Nou, dat het goed om een liedje Mierskip denken maar. Denk ik dat dat wel heel wichtig voor hem wordt. Ja, wat meer te doen is. Dat er wat meer cultureel, een beetje die trant, denk ik. Nou, hou Friesland zo mooi als het is. En eigenlijk nog een beetje mooier. En alsjeblieft geen zonneweide hier in dit landschap. Nou ja, voornamelijk denk ik de parkeergelegenheid. Hier heb ik altijd prutten mee snoer. Alle evenementen houden op omdat het te moeilijk is. Daar moet erom denken. Dat er van de meesten is. Eigenheid, ja. Toegankelijk. Ik zou zeggen dat ik goed met de mensen om, goed communiceren. Dat ik blij ben dat ik hier woon. Ja. Ik kom uit Den Haag, dus... Nou, bouwen een mooie regio. En dat is het allerbelangrijkste. Leefbaarheid en Myanmar. En nou, dan komt het vers goed. Ja, nu zal ik me toch wat verbrekken moeten. Want met die gemeinde Fulda und Crediton haben wir über viele Jahre eine sehr gute Freundschaft. Und Herr Dr. Wingenfeld, Oberbürgermeister von Fulda, soll einige Worte zu uns sprechen. Danke. Van amateur? Ja. Hij begreep het al, want ik ben er niet. Nee. Beste mensen, van harte lokwenske Mario Bürgermeisterskip van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Ik wens je al het goede voor de toekomst. Ik hoop je dat de samenwerking tussen Fulda en Noord-Eerst-Friesland, het Dokkum, verder ontwikkelen mij. Bitte entschuldigen Sie, dass ich noch Friesisch lerne. Sehr geehrter Bürgermeister Kramer, sehr geehrte Familie Kramer, liebe Bürgerinnen und Bürger.
Ich überbringe die herzlichsten Grüße der Stadt Fulda, der Region Fulda und auch Crediton. Wir in Fulda und Nordostfriesland sind über fast 1300 Jahre durch Bonifatius verbunden. Und ich bin mit den Menschen in Fulda sehr froh darüber, dass wir so eine enge Verbindung haben. Unser gemeinsames kulturelles Erbe durch Bonifatius kann uns heute viel Kraft und Orientierung in Europa für die Gegenwart und die Zukunft geben. Ich bin sehr dankbar, dass jedes Jahr viele Menschen aus Fulda hier nach Nordostfriesland kommen und ich heiße Sie alle ganz herzlich willkommen und lade Sie ein, nach Fulda zu kommen, um den Austausch und die Freundschaft zu pflegen. Ich freue mich sehr auf unsere Zusammenarbeit und bin sehr zuversichtlich, dass es uns gemeinsam gelingen wird, diese gute Tradition in der Zusammenarbeit zwischen den Bürgermeistern und Bürgermeisterinnen, ich darf ganz herzlich mich bei Marga Wanders bedanken für die Zusammenarbeit und freue mich auf unsere Zusammenarbeit und darf Sie alle herzlich dazu einladen, Teil der Freundschaft zu werden. Herzlichen Glückwunsch, alles Gute, viel Kraft und Gottes Segen für Sie und die gesamte Familie. Ich freue mich auf viele Begegnungen, eine enge Zusammenarbeit und dass die Freundschaft zwischen Dokkum, Nordostfriesland und Fulda weiter wachsen möge. Vielen Dank. Hartelijk Dank. Ja, dan doe je je best om Duits te praten. En als je wil, dan wil je van alle kanten inhalen, want de man die praat ook perfect Fries. Burgemeester, familie Kramer, Pomeranten en andere mensen van Koeise-Kwaasje. Uit naam van de Rie mag ik hier een paar woorden zeggen. Je moet dus nog, en vooral van de steende mensen, nog een beetje geduld hebben. Maar er komt na mij naar Marien. En om mij de woorden van de heer Brok in zijn naïersreden te spreken, jou is nog even de ronde. Voor de Ben, wat krijgt Waskouwer door de commissaris net rot redelijk achter te rijden. Nou, we hebben geen verkeerslicht, ja, dus dat valt. Beste mensen, na de fusie moest er een nieuwe burgemeester komen. Ik al had de heer apotheker het meer als prima dien in de tussentijd. Waarvoor uw dank. Het weer altijd tegenoffelijk. Ik als tweede voorzitter van de Rie heb ik altijd heel noffelijk met jou werken mochten. Tegen dank daarvoor. Als Riet hebben wij daarna een vertrouwenscommissie ingesteld. Of eigenlijk op het moment dat van de fusie. En een profiel van een nieuwe burgemeester opstelt. Daar moest hij mij op zijn minst 5 poortjes komen. En dat liep het heel goed slaag bewijzen. Uw nieuwe burgemeester, het is een mensenmens. Is toegankelijk. Is bekend bij de streek. Is een betoefd bestuurder. En kan hem ook nog wat rijden in het Friesk. Dat alles en meer had u zoals Riet op voordracht van de vertrouwenscommissie en zij ik tegentank voor haar werk besluiten letten meester Johannes Kramer
voor te dragen als uw nieuwe burgemeester. Uw commissaris, de koning en de minister moesten direct nog een zegen oei aan en dat is lokkig slagen. Daar zit er dus. Uw nieuwe burgemeester. We zijn er wees mee. Nou wie ik op zijn afscheidsreceptie in het provinciehuis. En daar ik een protte lovende woorden. Maar dochs. Ik had zelfs net jongen, dat maakt hij aan. Dus daar moet verder net op praat worden. Maar hij schijnt wel eens wat brollig te wezen op zijn bureau. Ik maak dat krijg ik mij, want hoe moest er mijn pen al bij broeken. Hij had er wat oprom je dus net altijd te kort bij. Hij schijnt dat toch ik een heeg verbroek van pennen en potleerden van de provincie te hebben. Sjoch, dat kunnen wij als zuinige gemeente Noord-Eerst-Friesland net hebben. Wij zijn toch stiegelokkig met uw nieuwe burgemeester, Johannes Kramer, een betoefd bestuurder. En willen hem dan ik alle succes in uw gemeente te wensen. De gemeente met het keerpunt van de Alvestedentocht in de stad Dokkum. En dat maakt hem als betoefd reetrieder toch goed doen. Nou kan er net mee doen, want het is gebruikelijk dat de burgemeester de stempeltjes uitdeelt, dus dat is dan wel weststedig. Beste burgemeester, ik wil jou graag de hammer oerlangje, waar wij jou de raadsbesluiten van deze mooie gemeente vaststellen kunnen in het hoogste orgaan van de gemeente. Net alleen de besluiten daarmee nemen, maar ik de wadder houden in de raadsgeerkomsten. Jouw riet is altijd tegenbelutsen bij alle zaken in de gemeente en denkt overal graag oer nee. En het is aan jou om daar wat wadder in te houden. Mag ik jou noegje even naar voren te komen en dan krijg je tegelijk als laatste spreker ik het woord. Het gaat met erop. Het gaat met erop. Nou. Achte commissaris. Zeer geëerde heer Oberburgermeister aus Fulda. Achte gemeente, achte college. Achte binnenburgemeester Leven Marije. Achte collega-burgemeesters en vertegenwoordigers van de onderscheiden Friese colleges van BNW. En ik, de collega's uit Groningen. Van der Tuuk zag ik al lopen door de stad. Fijn dat je er ook bent. Achte nou oud collega-deputeren. Achte vrienden en familie. Tante Trees, leven huid en mem. Achte onwijzigen, inwoners van Noord-Eerst-Friesland. Ela. Tiege dank voor het warme welkom en de warme woorden die wij Joert ontvangen mochten, mijn gezin en ik. Wij vielen u osa welkom. Dank ik voor het prachtige gedicht Zeuninga. Vroeger hing je nog wel eens een instrument bij jou, maar ook van die bierdopjes erop. Waarvan ik de namen je net nemen zal. Maar ik zonder dat apparaat kan je jou gewoon redden. En dan dat burgemeestersketting. Er wordt wel eens zijn, een burgemeester is als een fiets, zonder een ketting is het niets. Maar ik heb nog nooit een fiets gehad, maar zo'n mooie ketting. Geweldig. Het viel echt heel speciaal. Er zit een heel mooi verhaal achter. Hem lezen ik in de kranten en ik word een vakmanskip van Piersma. Geweldig. Ik een dank aan de verschillende sprekers. De griffier, ja die saus hier, die wie mij bekend, dus dat is geen probleem. Heer Brok, een bestekkelijke taspraak zat we van jou wen binnen. Je schetsen mooi de kaders waarin ik als burgemeester functioneren mooi. En van S, ja, je schetste echt even de gemeente binnen die kaders die de commissaris schetst het. En dat is ook heel goed om het zadel te zetten. En ik Agricola, Jo hier en ik een mooie taspraak. En hou wat ons zeggen, maar dat gaat in de dik zit net in doet, dat komt wel goed. Het is voor mij persoonlijk een groot verjocht en zet je uit als de eerste kroonbeneemde burgemeester van Noord-Eerst-Friesland.
Aan deze stap liggen verschillende persoonlijke vragen aan ten grondslag. Waarom burgemeester en waarom dan Noord-Eerst Friesland? Wat zullen mijn doelen wezen? Ik zal het beziekje en formuleer hier een antwoord op. Burgemeester worden doe je net samen. De meesten van mij persoonlijk had de ontwikkeling in denken en dromen geweest. En de gedachte kwam voor het eerst bij mij op doet iets commissaris het Nijpels mij hifke dat het burgemeesterschap net wat van mij wie. En de laatste jaren ga ik mij de gedachte omroen. Zou ik dat kennen en zou dat wat van mij wezen? En wat betekent het dan van mijn vrouw en mijn gezin? Oscar Wilde had zijn: There are only two tragedies in this world: not getting what you want and getting it. En daarmee bedoel ik te zeggen: je kunt van tevoren net inschatten wat het burgemeesterschap je alle gaat brengen zal. Mooie momenten, maar het leven van een burgemeester is net altijd ries maar eens zien. Wat het leven jou ook taskikt, je zult er zelfs maar redden moeten. En in de positie van burgemeester kun je een beschikende rol spelen om invulling te gaan aan de lokale oerhiet. Maar alles wat er nog vers zit in goede en minder goede tijden. Ik zou het burgemeestersambt in Noord-Eerst Friesland mij belutsen niet, warmte en humor invullen willen. Midden in de mierskip. Het zichtbaar verantwoordelijkheden van de gemeente, het deel in vreugde en verdriet om daarmee als burgemeester er voor de mooie mensen wijzen te kennen, dat is, weet ik het, uiteindelijk een verdocht. De lokale oerhiet is de oerhiet van Jim en van mij. De oerhiet die aan de ene kant het zwut had, maar daar maak ik het vermogen om diegenen die dat nodig hebben te helpen. De oerhiet als Sint Maarten. Toevallig, of vaak zeg ik net zo toevallig, de heilige der Tissetjerken onverboen is. En van de tjerken van uw gezin is Snits de heilige Martinus. En ik net om een nacht kwam de pastoor van Snits, pastoor Terweide, mij naar mijn afscheidsreceptie en joeg u het beeld van Sint Maarten. Een treffend cadeau, tjensbewijzen van Tajekkenweerde voor jouw naasten. Mijn jonker, mijn eigen motivatie is er zelfs ik nog de gemeente en de meenschap die het hem hierin spiegelt. Want voor een burgemeester en de gemeente hield, it takes two to tango. Het is de binding die je als burgemeester maar de gemeente in de rommelbudgetting van het woord vormt. En het is die verbinding die het beschierend is. En ik zie genoeg kansen en mogelijkheden om mij als mogelijk burgemeester te verbinden met Noord-Eerst Friesland. Maar hoe Noord-Eerst Friesland hem ik maar mij binnen. De profielskets wie een intimiderende opsomming van kwaliteiten en eigenschappen. Er wordt eigenlijk plan uitzocht om een skip met 5 poorten. Maar Rierslid Liewe Sietsma zei het bij het aanbieden van de profielskets aan ons commissaris heel kernheftig. Benaderbaar, helder communiceren en de gemeente op elkaar zetten. Voor mij bracht hij daarmee de hele lijst op vaardigheden en eigenschappen tot de kern waarom. En dat die mij beseffen dat ik je wel eens op een plak wijze kunnen zoeken. En allerlokst tocht de betrouwenscommissie der extra oer. En ik zoek vanuit dit plak de commissie en de gemeente nog eens dankzij ze willen voor het betrouwen dat hij mij uitsputsen is. Daarmee kom ik op het tweede pad van mijn season. Deze gemeente is een nieuwe gemeente. Dit geersteld is uit 3 jerdere gemeenten, maar els zijn eigen kleur en bagage. Dat betekent voor mij als nieuwe burgemeester respect voor het verskaat en het verliezen. Maar ik dat ik goed achtslaan zal op het verste voornemen om mijn zien trein als één krachtige nieuwe gemeente verder te gaan. Om men in dit gebied als één sterke lokale oerhiet de toekomst treest wijzen wil om de nieuwe uitdagingen in de meer te komen te kennen. Een gemeente die een lerende rol in partnerschap spelen wil in het aanpakken van de gemeentegrens-uitstijgende opjeften in de regio. Daarom wil ik dank uitspreken richting waarnemend burgemeester Apotheker, die het hem dit hier ook zo inspant had om de nieuwe gemeente verder vorm en inhoud te gaan. Tegen dank daarvoor houden. En voor zelfs aan alle oren mensen die het voor en na de fusie hadden je voor inzetten hadden. Maar het is nog net klaar. Er moet nog verder gebouwd worden om de gemeente aast echt met losse handen fietsen te kennen.
Die opdracht viel ik zelfs als mijn voornaamste taak. Om in mijn verschillende rollen als burgemeester zelfs, maar ik benam oren, rietsleden, wethouders, secretaris, ambtelijke dienst, maar ik als brandwachtvrijwilligers, politiemensen, ondernemers en inwoners bij steer te stellen de kracht en de meerwaarde van de nieuwe gemeente zichtbaar en voor els te vernemen deel te zetten. Het moet gaan om kwaliteit en ambitie. En dat gaat verder als de gemeentegrenzen. Als burgemeester wil ik mij inspannen om de verbinding van al die actoren en factoren mooi zo optimaal als mogelijk te maken en te houden. Uw gemeente had alles. Eb en vloed, lucht en skaat, bosk en gruide. Van de wierte vrietskes van het water onder het smoekskaatje in het grien van de woorden. Prachtige natuur, de Zuid-Ier, de Lauwersmar, het Noorderleeg en prachtige mensen. Boeren en arbeiders, ondernemers en winkeliers, jagers en viskers, woudjes en stedjes. Op het scharnier van West- naar Noord-Europa. Maar meer dan 50 dorpen, 50 woordskippen en één prachtige Alverstedenstad, de meest noordelijke stad van Nederland. En de komende tijd, weken en maanden, wil ik maar onderdompelen litten in de meerskip van Meesken hier in Noord-Friesland. Ik wil hem kennen leren. En ik wil hem mij kennen leren. Wij komen naar Griftjen, in de Rietzeel, de fabriekshal, op het Squalplein, langs de lijn op het voetbalveld of gewoon op de dik. Neem mij zoals ik ben en ik zal met jou hetzelfde doen. Spreek de taal die jouw eigen is en ik zal jou verstaan. Ik wil daarom net denken in grenzen, maar in verbindings. Om George Bernard Shaw te parafraseren, een moderne gemeente had liekevolle besef van zijn grenzen als een zoeneman van zijn bonken. Ik prijs je deze gemeente en mij zoals lokkig mooi uw bestuurlijke partners in de regio. Speciaal ik richting de burgemeesters Gebben, Brouwer en Agricola. Collega's, mag ik nou wel zeggen. Het aanroene hier had ik merk bieden mochten dat een meer als slucht wij goede persoonlijke sfeer te leren kent dat wij oer de eigen grenzen heen stappen en komt daar besluiten die het voor els meerwaarde hebben. En de komende tijd komt er nogal wat extra rijksgeld naar uw regio. En daar gaan wij met ons allen het verwerken. Dat is uw meerskippelijk succes en dat smaakt het naar meer. In dat verband ik speciaal een woord aan uw partner Dantemediel en burgemeester Agricola. Want wij zijn meer als goede boeren. Wij hebben een bestuurlijke latrelatie te jaren. Wij delen mooi naar één ambtelijke organisatie. Dat schept jonken een baan, ik verantwoordelijkens oer en wer. In het vaste plak maar de mooiwerkers, maar ik naar een oor. Ik viel die verantwoordelijkheid om die geerwerking voor beide partijen goed werkje te laten. En ik weet, burgemeester Agricola, dat jou de correct zijn stenen. Verbindings binnen de gemeente, verbindings in de regio, maar de provincie, het wetenschap, het Rijk in Europa en de oude verbindings via het verlenen met jou duizenden. Dat brengt u op uw bijzondere baan, maar voel dat. Ik ben zutiefst gerührt door die zeer herzlichen Berichte, die ich als Fulda empfangen durfte. In besonderen den Brief vom Oberbürgermeister Dr. Heiko Wingenfeld. In ihren soeben gesprochenen Worten spricht ein beiderseitiges Vertrauen. Oberbürgermeister Dr. Wingenfeld, vielen Dank. Ich schaue aus, um die warmen Beziehungen, die schon bestehen, zu vertiefen und zu verstärken. Mooi mei komen mijn vrouw Christina en uw vrouw Ben. Zit van Section, die is de oudste, zit in 4 HAVO. Hij is van het voetbal en wil een maandje met zijn maten. Gooitske van Tretjen zit in 2 HAVO en zij is gek op hinders en toneelspelen. Gerrit is 11, zit in groep 8 en mooi graag freerunnen en reetrieden. En dus Benjamin is Arjen van Joggen. Hij zit in groep 5 en voetballen en reetrieden binnen echt zijn ding. Zit er al in groep 7? Ik moet wat vaker thuiskomen. Groep 6. Nou hebben we het goed. Sorry jongen. Ik zal het nooit weer vergeten.
Maar als gezin zetten wij met elkaar deze stap. En ik wil je dan ik dankzij ze voor de stiepen en de leefde die je mij jong hebben en nog heel tijd jouwen. Zodat ik vol betrouwen ze, ik als gezin, wij redden de mooi. Ik mooi dan de eerste, maar zo ik wil eens de laatste kroonbeneemde burgemeester van Noord-Eerst-Friesland wezen kennen. De Nederlandse politiek schiet het al zo lang in een keer zijn burgemeester aan dat de pacificatiepolitiek lang omlet, als het tal in te stellen onderzoekscommissies dan toch echt op is, het bestuurlijke fenomeen van de keersenburgemeester te incorporeren. Eén nationale verkiezing verder en het zou samen omgaan kunnen. Of net. Hawaar. Ek een beneemde burgemeester zal hem of haar inzetten moeten voor de gemeente en de gemeenschap. Daar docht de wijze van aanstelling niet aan. De burgemeester is maar een middel. Het doel is een sterk lokaal bestuur. En dat is het doel dat ik mij, als Jim Kroon beneemde burgemeester, ek voor inzetten wil en zil. Een lokaal bestuur dat de toekomstreest is. Dat de wethouders en raadsleden een visie bouwen kennen onder de raad van Joet en Moon. Een gemeente die de ambitie had om kwaliteit te leveren en daarop onspreekbaar is. Waarvan de organisatie meer is als enkel maar de som der delen en het schaalvoordeel weet te pakken. Een gemeente die tarist is op de uitdagingen van klimaat, tweedeling en ondermijning. Dat de politie, brandwacht en oren helpt zien dat dwaan kennen wat ze dwaan matten. Een gemeente die het zwart van de oerheidsmacht broekt in rechtvaardigens en mooi barmhartigens. Een gemeente in de geest van Sint-Maarten. Dank u wel. Voordat ik deze keerkomst afsluit, wil ik nog een paar dingen zeggen. Het is haast de bedoeling dat de commissaris mij de familie Kramer daar in de hoeken staan en dat raadsleden, college en zo langzamerhand alle mensen die het uitnodigen binnen hem volgen. Daarna kan ze lokwezen worden, toch elke keer uiteraard. Ik wil nog een waskoging Jan, jongen, de squallen van groep van de Ben. Wees vaker naar thuis. En dan een woord van dank, want het lijkt al hier zo logisch dat wij hier zitten en dat wij zaal en alles klaarstaan. Er is een hele organisatie mee dwaande en ik wil daarin bijzonder de mensen van communicatie, maar ik de boorders en elke die hem daarbij ondersteunt, een hartelijk woord van dank zeggen en ik denk dat ik een applaus geworden is. Dan jou ik graag, nou uw nieuwe burgemeester, de gelegenheid om bij Hammerslag deze keerkomsten uit te sluiten. En daarmee sluit ik deze keerkomsten. Als hij een jongen hier deputaire west is, dat het is echt goed dat hij nog een stap maakt. Maar we zullen hem wel missen, want het is een noffelijke collega, een goede, zakkundige bestuurder van Friesland. Maar dat bloedt hij alleen nog nou in een orenrol. Wij zitten altijd jonken elkaar in het college van DS alle weken, maar ik zal hem wel missen. Want hij is een wichtige bestuurder in ons college. Wanneer kreeg je precies de jaren van dat er uiteindelijk hier heen zo? Nou ja, een commissaris door de begeleiding van dit proces. Dus die zit dan in het complot, om het samen te zeggen. En we hadden vanzelfs een soort hoe praten laatste jaar. Alleen daar mag ik net hoe praten vanzelfs. Kun je je rol dan ook een beetje bewaren in dat hele proces? Dat mag wel. Het is alleen geheim. Het geheim rondom zijn sollicitatie, dat bloedt echt 25 jaar bloedt alles besletten. En de commissaris dacht dat in zijn rol als Rijksheer, als Rijksorgaan, en die moet hem ook aan de spelregels houden vanzelfs. Speciaal is dat wanneer bij koninklijk besluit, maar dat had je een paar keer goed.
Hoe bijzonder is dat? Ja, dat is heel bijzonder, want uw koning neemt formeel dat besluit. En daarmee jouwt dus bestellen gewoon dat hij net een extra wethouder is, dat het net maar zijn van boete komt. Nee, de koning zei dat deze persoon ook als een rijksorgaan voor een stukje zijn rol speelt met in zijn gemeente. Dus dat is een heel formeel traject wat al zoend 1850 Sarint in Uslaan. Dan ben ik een boete stender. Ik had er net zo volle doorloop, maar hoe gaat zij iets bij de koning? Zij iets onvredig? Gaat het schriftelijk? Gaat het mondeling? Ja, het begint allereerst via het departement van Inlandse Zaken. De minister coördineert dat proces in meerschappelijkheid met de commissaris van de koning. En zo'n procedure rint ongeveer 8 maanden lang. En het begint met het in ontvangst nemen door de commissaris van de profielschets van de gemeenterieën, waarin staat welke soort van personen ze graag willen. Ondernemer hier in Dokkum. Nou ja, je gaat natuurlijk direct de meidje bij de nieuwe burgemeester. Wat is je eerste indruk van deze man? Ja, dit komt goed. Ja. En waarom komt dit goed? Nou, het is al een paar keer zijn joertek. Hij kent het gebied heel goed. Hij wie gebiedsgedeputeerde. Hij is volgens mij bij een van de eerste activiteitsdagen weer vervanger van de commissaris van de koning toen. En het gevoel wat er toen joeg vooral, denk ik, dit zou best een mooie match zijn. Dat is al een heel skoftlijn. Dit hier het zien hier activiteitsdagen 2020, maar ja, het is volgens mij een heel mooi mens. En ik denk dat de ambities die wij hebben in wat is Friesland en in Dokkum, dat die heel goed die passend vooruit brengen zal. Ja, want vooral de geerwerk met mevrouw Waanders weer voortreffelijk in die periode. Ja, een goede, hij zegt Dokkum als een hele goede stad. En ja, wat ik vooral heel belangrijk vind is dat hij die meer dan 50, het zijn de 52 dorpen, heel goed verbinden kan met de stad. Dat is ontzettend wichtig, kunnen we net goed genoeg zeggen, maar voor een sterk Dokkum met 52 sterke dorpen. Wat verlang je van de nieuwe burgemeester? Waar rekenen jullie op? Ja, ik zou het toch wel heel mooi vinden als er, dat er ambities, dat we het erop pakken. Dat we wat dwarren te zeggen kunnen, dat we wat groeien willen. Ik denk dat er kansen binnen. Ik vind dat we nog wel eens wat te volle in de mode zitten van het is wel goed zo. Maar ik denk dat dat net genoeg is. En volgens mij dwarte dat wel. Apotheker had dat heel goed in Oranje. Die ging natuurlijk, die kon dat zeggen omdat er hier maar een ier wie. Maar ik hoop dat er daar ook wat van mij nemen zal naar de toekomst. Dat we met elkaar wat groeien willen weer. Had dat een rembest in de ontwikkeling, wanneer het HJO Apotheker dus uiteindelijk tijdelijk je burgemeester was had? Wat zo? Had dat een rembest op die ontwikkeling? Nee, ik denk juist net. Ik denk dat de apotheker heel goed de bakens zet had om trot te zetten, om trot te pakken. Ik denk dat er een heel mooi fundament is voor burgemeester Kramer om trot te zetten. Je bent net de eerste die het heel positief is over de heer Kramer, dus het moet goed komen. Ja, ik denk dat we moeten zich goed beseffen. Hij is changed on wat is Friesland en er broest iets op dit moment in onze gemeente. En volgens mij, als hij dat goed oppakt, met de hulp van Usolier, dan slaagt het dat. Wij konden heel goed mogelijk erop zitten, maar we konden niet echt als broer en zuster wel eens een beetje bekvechten. Hoe groot is het verlies van Johannes Kramer voor de provincie? Nou ja, je merkt dat wel. Wij gaan morgen nou eens eerste DS-keerkomst deze te morgen weer als college. Ja, daar zit Johannes net bij. En dat is wel wennen, denk ik. En het wie ik mijn borman op het provinciehuis. Wij hier in de Kamers Nestelkoor. En ik denk dat ik hem echt missen gaan. En tegenwoordig zitten Johannes en ik het langstik in het college. En dan kun ik wel eens even praten over, wist nog wel, van Sonny Lieden of zo. En we hebben tegenwoordig in de steer te zitten. Dus ik ben heel blij met hoe het hier vanmiddag gaat. En hoe Johannes praat, hoe deze gemeente en de meesten nog in Johannes. Maar ja, de weerskant van die medaille is wel dat wij hem missen moeten. Zij is niet van heel wat jaren gewerkt. Hoe lang gaat het best? Vanaf 2011. Johannes is deputaire in mei of juni 2011 en ik in september 2011. En daarvoor hebben we vanaf 2000 in de provinciale steden zitten als stedenleden. Dan had ieder mens zwak en sterke punten.
dan wil ik net door de zwakke punt beginnen, want het is zo schande wijs om daar direct door te beginnen. Wat zijn de sterke punten van Johannes Kramer? Nou, de sterke punten van Johannes binnen dat hij een heel goed verhaal houden kan. Zoals Niels ik zijn eerste taspraak hier in elkaar ziet. Waarin hij goed aanvult bij haar mensen behoefte aan. Wat is de temperatuur van het badwater van de zeel? En dat hij echt een verhaal houden kan dat mensen net plichtmatig aanjaren, maar dat hun raadje zil. Johannes is in dat opzicht dus ik een heel goed communicator. Hij zei net zomaar plichtmatige dingen, maar hij is als echte Fries goed op behichten van hoe zaken in elkaar zitten. Hij heeft een heel groot gevoel van humor. Hij is heel goed belezen. Dat kon jou niet eens ik wel weer jaren. Doe hij Oscar Wilde en Bernard Shaw aanrikken het. Ik denk dat je hem hier een hele goede burgemeester krijgt. Nou ja, dat wie mijn vraag. Maar Noord-West-Friesland blijft werden met Johannes Kramer. Ja, wis. Ja, bij de microfoon en voor de camera ga ik Bouke Schat. Ja, ik ken hem uiteindelijk het allerbeste als voorzitter van de voetbalvereniging in Kolm. Maar goed, vanwege bij de installatie van de nieuwe burgemeester Kramer hier in Noord-Friesland. Wat is die eerste reactie hierop? Nou, ik ben hartstikke blij met de komst van Kramer naar Noord-Friesland. Het is een man met een grote bestuurlijke ervaring en hij brengt een heel groot netwerk mee. Dus ik denk, hij past hier bij de meesten, hij praat totaal. Dus ik denk dat het voor deze gemeente een hartstikke goede onwinst is. Ook de vraag stelt van Kirsten persoonlijk, hoe vier je dat? Nou, ik ga persoonlijk met hem kennis maken, want voordat er geïnstalleerd is, had er al eventjes bij ons geweest en had al eventjes met Corine Kunde kwamen. Dus ja. Om even duidelijk te maken, de best werkzaam hier in deze gemeente. Kun je even uitleggen, was die precies doste? Nou, ik ben adjunct-directeur en daarmee ik tegelijk loco-secretaris. Nou, ja, de nieuwe fase gaan we in, hè? Wat verwachten ze nou precies van Saman? Ja, wat hij zelf al aanhoudt, hij zal het politieke spel een beetje loslaten en wat meer regisseren. En de gemeente op elkaar zetten en werd er kunnen ondersteunen met zijn netwerk en zijn bestuurlijke ervaring. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Nou ben je al een schotje bezig hier in deze gemeente. Wat is het eerste bij die hengebleven van daar en hier? Ja, wie natuurlijk een hectisch hier. Hè. We komen vanuit 2 gemeentes. Die herindeling had plaatsgevonden. Maar ja, vanuit mijn functie moet er een nieuwe organisatie gebouwd worden. Er zitten nog verschillende locaties verspreid. En er staan een aantal hele belangrijke dossiers op de agenda. Die ben vanmiddag al even loskwamen bij de verschillende sprekers. Dus ja, wat dat betreft een druk en hectisch, maar ook een heel mooi, interessant Ierwest. Er staat nog wel heel wat op stapel voor het 2022, neem ik aan. Ja, er is nog een prot te verhapsteken hier inderdaad. Maar ja, dat maakt het eigenlijk hartstikke leuk om die vastgemeente in te zetten. Ja. Bouke Schat, tegen dank. Graag gedaan. Ontzettend. Verrassend dichtbij. RTV